Tijd voor een filmpje. Hallo. Hallo Irene. Hoi, wat een mooi huis. Oh, Irene staat op de kop. Irene staat op... Oh nee, staat op de kop, hè? Mag wel staan. Is dat niet leuk? Ja, Irene op de... Wacht. Wacht, Irene op de kop. Kijk. En Vivanus. Oh, spring, de wereld in. Kijk. Oh. Bling. Irene is bling. Kijk, mijn schoen. Dat is Net jouw schoen. Daar is mijn schoen. Wacht, net jouw schoen. Daar is mijn schoen. Ik kijk uit mijn telefoon. Dat is een lelijke, ja, wat zullen we zeggen dan? Ja, dat is best wel lelijk eigenlijk, hè. En ik ben een coole jongen. Haha, ik ben een coole jongen. Ik ben opgetrouwd. Dit waar. Wel waar. Ik ben de hero. Oh, mij filmen. Ik ben de hero. Ik ben de beste. Waarom val je dan? Als ik dit kan vliegen. Ik ga maar vinden op schoot. Hier ben ik. Verrassing, dan ben ik weg. Focus, plaats, ik wou dat dingetje ernaast. Ja, we moeten eigenlijk opstellen, maar... Laat je spierballen eens zien, Rinke. Hij wordt geschreid. En wordt gechust, ja? Wat wordt jij? Laat je stoere mannenbuikers zien, Rink. Nou. Hij wordt acteur. Zit op mijn hand. Hij heeft een hele mooie blauwe paard. Mijn vingers. Dat is wakker. En ik ben Rink. En ik ben acteur. Ik ben de helft van de zaak. Nee, je bent al op. Ik heb iedereen weer gered van de onderwereld. Van Kevin. Want Kevin moest niezen in de klas. En ik moest redden. En ik heb gered. De coole jongen van de klas. Waarom ga je altijd Oh, ik heb een idee. Rink heeft een idee. We zien het licht ineens. Ja, ik zie het lichtpunt. Vertel, een idee. Ik zie jouw lichtpuntje. Ik word helemaal van verblind. Ja. Nou, vertel je idee, Rink, je staat in de spotlight, eindelijk. Ja, ik sta in de spotlight. Spotlight. Oké, wat is je...